Ja, we staan hier nu in het Bandenhotel in ons magazijn in Barneveld. En ja, hier slaan wij winter- of zomersets op. Een beetje afhankelijk van het seizoen. En op dit moment staan er met name wintersets, hè, want iedereen rijdt op zomerbanden. Wij slaan de sets op voor onze dealerbedrijven, maar ook andere bedrijven, bandenspecialisten en dergelijke. En ja, wij proberen zoveel mogelijk onze dealers en klanten te ontzorgen. En dat regelen we met name hier. Er staan geen sets zomaar los in het land. Die kunnen hier allemaal centraal opgeslagen worden. Nou ja, we hebben eerst een stukje grond gezocht waar we een pand op konden zetten. Nou, daar waren we zelf snel uit. En toen hebben we naar de beste oplossing gezocht. En ja, die hebben we samen ontwikkeld met onze collega's van Motorclean. Het magazijn is, het oppervlakte is 4800 meter, vierkante meter. En het is 13 meter hoog, waarvan we 11 meter gebruiken. 25.000 sets, zoals ik al zeg. En in piektijden kunnen wij zo'n 600 sets per dag pikken hier, om naar onze dealers te versturen. Bij het afsluiten van een contract sturen wij een, zoals wij dat noemen, een tweewegpallet op naar de dealer. Nou, de dealer kan op die pallet de banden stapelen en met de spanbanden vastzetten. Op het moment dat hij een set wil opsturen naar ons, dan plakt hij een barcode sticker daarop, waarmee wij de set vervolgens kunnen handelen in ons warehouse. Sets komen hier binnen. Bij binnenkomst worden ze direct gescand en dan berekent ons WMS automatisch de ideale opslaglocatie. En de reden dat wij dubbel diep opslaan is om een hele hoge opslagcapaciteit te behalen. En ja, dat was nodig om de business case rendabel te maken. Nou, we hebben gekozen voor frames in de rekking. Op deze frames kunnen we twee sets achter elkaar plaatsen. En zoals je ziet worden ze dan altijd perfect strak achter elkaar gepositioneerd. Het pikken van de sets gebeurt met een combi-truck van Linde. Deze is speciaal voor ons ontworpen. En wij kunnen daarmee sets dubbel diep wegzetten in onze rekking. Ja, het proces begint eigenlijk op één moment van de dag. Dan hebben we alle orders binnen. Nou, dat moment is nu op 1 uur bepaald. Op dat moment bepalen we een ideale route-indeling, zodat we onze vulgraad van de trailers heel hoog kunnen krijgen. En dan wordt er op basis van die routes worden de sets gepikt en op de expeditievloer uitgesorteerd per route. Nou, de beste oplossing was natuurlijk de balans zoeken tussen de compactste opslag, hè, waar we een zo min mogelijk vloeroppervlak gebruiken en zoveel mogelijk opslag. Maar ook snel genoeg kunnen pikken als het nodig is. En die oplossing hebben we gevonden met dit.